de regenboogvlagen. Die hij je ook kijk geeft. Voor de eerste keer. Ja. Het wie politiek toch wel. Ja, dat duurt altijd te lang eigenlijk. Vio ik net. Ja. Ja, nou ja, aan de orenkant, Fline Ier is een nieuw college ontreden en doest die in het coalitieakkoord. De Friske Marrewut, wij doen een uitstel om Rijnbogen gemeente te worden. Nou ja, dat wordt het even natuurlijk en dat moet je ook inplannen. En voor de vakantie vregen de Rier nog, komt het er nog van? Nou, het is de Van Kaam en Joert zil de wapperie. En waarom nou Joert? Het is snijn coming out day en dat is wraad, oral over de wraad, wordt dan stilstaan bij de veiligheid en acceptatie van LHBTI'ers. Maar dat is snijn en dan kunnen we de vlagen net hijsen. Dus wij zijn van nou, dan doen we dat joert, de vreet ervoor en dan kunnen we mooi bij alle locaties van de gemeente kinderen wapperen. Een mooi symbool, maar daar heeft de LHBTI-gemeenschap helemaal niks aan als het alleen al dit symbool is. Klopt. Maar het symbool heeft wel betutting, hè? Het is een steuntje in de rug voor de LHBTI-gemeenschap. Het maakt het wel zichtbaar. Dus het is net niks, alleen er maken ook acties achterbij komen. En daarom hebben we dit ook ongrepen als start van het meisje van inclusiebeleid. En we zullen mij uw inwenners importeren van wat heb je nodig. En als we daarmee onder gang gaan, dan moeten wij echt naar onze eigen organisatie zien van hoe gaan wij daar als organisatie mee om? Hoe benaderen wij inwenners? Ja.